Ha project seo ma UN de Hashins Mountain a dul tachart and a yami la Kenneth Ham project Keth G and Gifford ha vis Hashins Mountain vis Aln na Davi la Kenneth Ais G Hashins Mountain ma UN na inala nakin in drasta. Dú hashin an a loch na matag an an eerste tua. Na dasguru show in de twee kersenwerk van 2 meesen was moedig de dasguru show. Hij was het skundel zei bio torta. En dus am moedig gro een klein ket de dorst. Het zo'n dik bio dille. En dus gaat het ket nash. Son tashmana hook misha stay controller sky son television hook kujikin ela stay slime. Wel, hanek torret in de stay. Lasje krijg je van Davile kerret ze ja. Hij is hook torret in de stay. Hanek bouwkosje stay. Hij is anders mijn in de hook kujikin chin in de stay. Had ik heb bouwkos over zeg maar. Hij is goed kujikin Minecraft down. Hij is Minecraft game oorzaak maar, hij is mijn geest. Gaarst mesha a feiking ruten a hook na clown stiach. Ruten oorzaak eentje nog. Xbox controller is glow sticks. Hij is hanik torret in een geldjury krijgt maar een paspoort en een piece in klooi. Kun je hanik tagsysteem. Hamashas Mountain auna 10,000 kerets auch. Kavi pepernea nei akin biat Italien. Usig me had different ideas at Dunya.